Ik dwaal er net in. Tja, neem doe maar. Oké. Ja. Hallo. Een ezel. Oh, een scotje. Niet zie je? Stop een jetje nog. Oh nee. Nou, beeld op kap, let bij mijn wibbelige trapje, vies net. Mag ik helpen? Kom maar op. Yes. Goedemorgen. En naar je dij. En naar je vlog. Joet, je bent bij de naturij. Fijn dat jij ook bij ons komt spelen en ontdekken. En ome Jelke, die is hier ook. Die had je wat ding gebracht naar je tafeltjes. Die is in hier op meidje. Ja, en bij de naturij binnen al je beestjes en al je leuke dingetjes. Dat zit op dit bord. Nou, je geef je dus straks Hier is best wel leuk, want mij was binnenwedje kist. Ja, dat is een heel grote apenkooi. En ja, hier voor de BM'tjes, zie je het al. Maar nou rennen we eerst even naar tante toe. Ja. Want die had Ildau die komt er ook. Hey, goedemorgen alweer. Nou, we beginnen al een naar je vlog, hoor Erik. Maar Ilde en ik ben er ook. En we zullen Jelke eerst eens in opsporen, want die had ergens tafel. Ja! Ah, nou, die is er echt. We zijn er maar weer echt maar eens even zien. Wel vaak oejet, maar nog nooit west. Nou, het is op zich om mijn hoeken, dus het lijkt me hartstikke leuk. We gaan naar binnen. Oh, wat leuk. Die ben mooi. Nou, Jelke is inmiddels weer naar huis. Die gaat speel hier al even en die moet weer verder om werk. Wie zal eens even een blokje dwans? Oh nee. Oh nee. Nee, dan. Er is maar één beest, werd ik net van haar, werd ik eigenlijk, oh nee, twee. Spin en Struisvogels. struisvogels. Ik dwaal er net in. Tja, neem doe maar. Oké. Ja. Nou, dat hoop ik dan net. Nee. Met Kim. Nee. Hier, daar binnen bakken. Net al los. Net. Heel leuk. Ja, ik ben wel bij de baardjes. Ja, kom. Je gaat dan naar binnen. Oké, ja, dat vind ik leuker. Dit is dan de leuke. Hey. Oh, het is zo cool. Wow. Wist je dat de meeste varkens verbranden snel door de zon? Dan wordt varkens niet. Dit komt door hun rode vacht, die hen beschermt tegen het felle zonlicht in de zomer. Tangwoordvarkens lijken het meest op wilde zwijnen, omdat er vroeger met het ras weinig gekruist is. Oh, dus orenbarretjes kunnen heel snel verbanen. Wist je dat? Dan had ze hem maar insmarren met zennebrand. Maar dit is hem dus net. Ik heb wel 200 tot 400 kilo worden. Net in Hey. stekken. Nee, doe maar net. Varkens Kunnen bijten. Even een dierenverblijf, een boerderij. Ponybaan. Zullen we deze kant eerst op? Ja. Dan gaan we naar de dierenverblijf, een kabelbaan, ponybaan, volière en blootvoetenpad. Dit eerst? Ja, kabelbaan. Was een minute. Oh, Hallo. ik ben gerust. Meneer en mevrouw Gans. Oh, die denken dat ze wat krijgen. Hallo. Ik ben bang. Ik ben hier dus. Maar zie je ook een grote voeten dat hij haar heeft? Maar zwemvliezen. Soms hier dus bang voor. Ja, oh nee. Sokken baby's, die is sokken Dat groot. ze dan zo hallo, hallo, hallo. Daar ben ik al hier. Dus, En die fjorden, daar zit wat spul tussen. Ja, dat... Kun ze zwemmen, hè? Een soort vintjes. daar. Wat ben je? Oh, oeh, ponies. Oh, en geitjes. Die hebben we natuurlijk net jaren, hè? Ja, dus dit Oh, is jawel. een beetje... Maar dat vinden we nog steeds leuk. Dat meen ik wel. Even zien, wat voor kleuren naar deze geiten zaken? Ik ben wel een beetje oors, hè? Wit en bruin en zwart. Ja. En wie had dus donkerbruine en echt helemaal zwart. Dus dan hebben we er ook kleur. Ja. Tja, waar meer is komen. Hallo. Een ezel. Oh, een scotje. Ze krijgt eten krijgen, dus ik denk dat ze nou eerst eten willen. Dus dat ze haar heer. Ja. Dat is leuk. Mag ik die een beetje naar achter? Ik wil hem erop zetten, dan trouw ik die wel wat achter. Straks filmen. Jawel. Maak mij erin, hè? Je zit Maar onder. dan zit je... Oh.
Ja, is het klaar voor? Ja. Daar komt die, Jara. Wee! Dan weet ik nog steeds hoeveel we waren. Wow! Wow! Doggy Mall! Wow. Doe Jara? Ja. Kom maar Jara. Oh, dat is zee. Niet zeeën? Stop er een jetje nog. Oh nee. Nou, beeld op kap, let met mijn sjen. Oh, ik moet mijn handen brengen, Leo. Ik denk nog haal ze me op. Valt Ali ook. Ja. Nou, kom je maar. Ik wou nog een keer. Ja, eerst de orenbandjes. Kunnen we aan, dan moet ik aan de onderkant zaken. Ik kom maar erin. Ja. Woe. Wow. Ik word best snel, toch? Leuk. Waar we maar. Mag Enya eerst? Nou, meer verder. Enya eerst. Zit de hollen er nog aan? Ja. Dan stopt een kuiltje in die buis. Ja, ik echt keihard. Hiek net toch. Ik ga verder. Oh ja. We gaan naar de verkeerstuin. In de jeugd even mooi op skelters. Maar we gaan naar de bootjes, hè? Ja. Dan gaan we even een mooi plakje op zitten om te zitten, Hilda. De zaken jaren mooi even op een skelters. Kist er zo bij zaken? Ja. Mooi. Dat kan niet. Hey. Het is leuk, hè? Het is grappig. Zaken hoor. Gaat er even een tikje ervan, schat? Oké. Doei! Het stuurt wel een beetje lastig. Hier staat parkeren. Ik maak je nog even een blokje. Je mag achter me. Zullen we daar aan parkeren? Zullen we om de rotonde? Ja, zullen we daar Beetje lastig met je. Zullen we daar aan parkeren, Jara? Ja, kan wel. Dus kom je mee scoren. Dus ik hoef net te wachten bij het zebrapad. Oh, dat toe. Oh, zaken, dat mij net. Ik je stiekem zaak achtervolgen. Probeer je dat hij net ziet dat ik hem achtervolg. Ondertussen zit zaak nou achter me, jongen. Ja, op de bouwing. Oh nee. Oh nee, daar komt hij. Daar komt hij. Daar komt hij. Doei! Oké, hier is het veld. Ik ben achtervolgd. Ik ga nou even de hut fietsen en de camera uit. Want het is een beetje onhandig, kan ik je vertellen. Waarom maak ik het zaken altijd zulke scherpe bocht? Sturing dit net makkelijk. Zullen we nou eerst even wat eten, jongens? Ja, ik kom aan nog een keer. We staan aan een skelter. Ja. Dat is wel heel leuk dit, hè? Nou, doen we aan een skelter. We gaan eerst een hapje eten. Pauw, Pauw, ik ben mooier dan jou. Dus even zien wat voor lekkers dat ze hier al je binnen, denk ik. Ja. Ziet je maar wat lekkers is. Ja, dan. Oh, lekker. Nou, wie wacht je even mooi op het eten. En zaken en jaren ben je mooi een bordje, hè? Die ben je nog in die hele mooie grote waterstoel bezig. Lekker, hè? Lekker rietenbeentjes. Maar we gaan nog even naar de verkeersstuur. En die moest maar het potpaard, hè? Nou, we gaan eten weer op. Ik dacht, ik laat je nog even chissen. Ga je lekker een zwembadje? Hoor ik je met de zwembroek, kijk maar, jongens. Oh, van het liedsenbandje misschien. Toen neem ik het mee. Oh. Hoe zeg je het in het inkomen nou dan? Oh, ik weet het net. Hier is nog een piratenskip. En geiten. Een lietsbootje. Het bootje, ik denk dat het redbootje. Hey. Het reddingsbootje. Dat denk ik ook. Oh nee. Is toen het sturen, Jara? Ik ben weer aan Ga
een wibbelige trapje, vies niet? Mag ik helpen? Kom maar op. Weer dat een grapje van die. Nou stil ik hier al op. Nee, maar Ze wiebelen. nee, ik dacht ik ken het, want ik wacht net op die onderste. Nou, dat heeft er niks. Mijn wiel onderwijs, maar doe haast het zelf op red dus. Was wel naar de wc. Was naar de wc? Ja. Nou, geef me gauw in. Ik wacht je op. Je wacht je op. Oké? Mensen meteen naar de wc. Geven we dat even aan. En dan wil zaken nog een keer naar de verkeerstuin. En Jaren bleef het voetpad. En daarna ik naar de verkeerstuin, hè? Ja. Dus dat doen we nog even. Hey. Wel leef Jaren, hè? Ja. Zit heel leeg. Ja. Nou, zullen we net bleef het voetpad? Ja. Oké. Even zien. Als je eens beide kanten op, denk ik. Maar gewoon die kant, maar dan stel ik aan bij de uitgang, oké? Ja. En ook erop maar. Ik beloof vlak bij die. Jasmina? Ja. Jasmina? We kunnen net los met de bennenwijn, hè? Dat lukt net. Dat lukt net. Zullen we zien of we Jaren aan de andere kant vinden kunnen? Dat doe je het. Hele kwart bleef van de paard. Ja, we gingen gewoon staan en de derde. Denk ik, ja. Misschien was er dan toch omheen, maar... Ja, eigenlijk, maar volgens mij die andere kant op, die kant op. Denk ik, kijk. Ja, linksom, rechtsom denk ik. Ga uit. Ja. Was het nog dwaan of was het zaken? Wat was het? Alles is goed. Ik wil het nog doen. Ja, ga maar rechtsom. Dan maak je dus gewoon wachtje eigenlijk. Ja. Ja, nou doe maar. Ja, je krijgt die kant op en toen wie ze er samen bij. Dat wie net een goede route voor me, maar ze gaan nou die kant op. Hey. En wie het een leuke... ben dat niet voor het jaren? Wie het leuke bleef voor de paard? Ja. Hoe zeg het eruit? Tante had het met Die Sjoen. gewoon een bos, heel krut. Ja? Nou, laten we nou op goede jazz en dan gewoon zo winnen. Net echt heel vies weer de stream. Nee. Dus kist ik haast schoenen gewoon horen. Ja. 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 Ah, Dit is nog serieus in blauw en deze is zakel. ja, ik denk het wel, ja. Maar niet fijn, maar zelf waaien. Dan voel ik hier. Ja, dat lijkt me voor Max Verstappen heen. En dan naar de verkeersregels houden. Die geeft het zaken. Ja, anders zijn ze eruit. Zie je die nog heel paar. Ja. Weet je maar wat voor ijsje we gaan willen? Oeh, wat is lekker jongens. Een soft ijsje of een wetter ijsje. Wat gaan we uitzoeken? Du hast een bakje en een bakje met softies en ik een milkshake. Oeh, lekker. Maar die machine jongens, is een hele mooie pauw. Je hebt je veren. Oh, machine, die heeft de veren mooi uit. Die is mooi. Ja, dit is een wietspauw. Ja. En dat is weer een wietje. Ja, deze vind ik wat mooi. Is Jim dan? Ja, kijk. Dit is een mooi jonkje. Oh, wauw. Die mooie kleuren net. Prachtig. Maar waar is het uilen? Dit is het uilenpad. We zijn nu op het uilenpad. We doen nu het uilenpad. Maar we hebben de oel dan. Nou, ik denk in het bjem. Misschien jij ze aan ze wel. Hey. En hoe daar? Hoe daar sliepen ze, hè? Ik ben eigenlijk vaak 's nachts wekker om, hè? Oh ja, we hebben het daar. Maar je kan stek nog in. Wil meer ik in? Bed is hier. Ja, maak op. Dan ben ik toen net weer met David. Show je maar even. Dan bloot me eerder je. Want dat is net zo handig met de bennenwijn. Mag maar even op het steigertje. Hilda koest lekker. Het vlinderhuis. Oh shit, een soort van insectentuin, denk ik. Ja. Ja. Al die insectenhoesjes. Oeh, hier is een plakje, kist nog beginnen. Lijkt wel een doolhof. Kijk het? Ik boei dat niet in door. Ja, dat is wel leuk, hè? Wij hebben de kikkers dan. We hebben de kikkers staan. Die gaan we vast verstoppen. Wat denk je toe? We gaan nog een mooi bospaadje voor jongens, hè? Dit is wel leuk. Jij moet daar jouw spatel. Ja, inderdaad. Ja, die lezen aan de zijkanten, hè? Nee, Ik heb een schelpen. Oh, je bent vlak bij de skelterbaan ook. Zie je dat? Ik zal zien dat ik de bandjes mij krijg naar Hoers. Ze zijn nog mooi aan het bo- Nou, zeg jij al een nee. Je hebt heel zin om naar Hoers zeker. Draaien! Nog even een rondje? Nou, vooruit. Die flippen. Oh, ik pak hem. Ja. Oh, bijna. Ja. Ja, hebben ze. Doei, doei.
We gaan een keer ertussen. Dat is best mooi in. Bloot lezen. Hey, Sjoe. Ja, gooi je maar bij de wagen. Ja. Dankjewel. We hebben net duizelig zijn, jongens. Nee? Yes. Nou jongens, we gaan naar huis. Gaan we zitten naar huis? Nee. Die is wel leuk. Ik heb wel zweren, hè? Ja. Ah, Jappie. Hoi, Tjit. Ah, hoi. Hoe is het? Ja, best. Ja? Ja. Wat doe je hier? Nou ja, we wonen hier lekker wel eens even zien. Ja, mooi, We dat hebben lijkt. van Jelke. Jongens, dit is Jappie, dit is een oud collega van Jelke. Ja. En we hebben van Jelke dat het je heel leuk weer. En dat klopt. Klopt, hè? Ja, want we zoeken nou naar huis, maar hun willen helemaal net zo graag naar Hoe is huis. het helemaal net nou? Nee, nou, als wat ze maar bij die blijven. Ja. Ja, man bij mij woon ik kom hier elke dag. Dat is wel leuk, hè? Ja. Nou, het is echt prachtig. Je had je mooi. Ja, leuk. Superleuk. super. Ja, die Mooi kom hier om wel eens te hebben. vaker. Ja. Alright. Ja. Ja, mam dwan. Nou, wij gaan naar huis. Ja, ik zou weer aan het werk. Ja. Hey, bedankt. Hey. Hoi. Hoi. Nou, we gaan schitterend daar gewoon hier in de terrein. En we zullen nou weer op huis aan. Hey, wie zo'n deze? Vond dit een leuke vlog? Abonneer je. En zet Zet een blauw toen kom heen. En En via via het net net de de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Om het naar je chips